Vlees is moord! Vlees is moord! Vlees is Met deze uitspraak maakt dierenactivist Peter Jansen zich net echt populair in het programma Mooi Weer de Leeuw. Peter staat ook wel bekend als de vegan streaker. En dat betekent dat hij omtinken jaar wil onder veganistische levensstijl. En dat is dus geen vlees, geen eieren en geen zuivel. Maar het belangrijkste voor hem is dat het dierenleed in de wereld stopt. Daarom loopt hij wat klein uit, nou wel wat minder als eerst, en verstuurt hij stiergevechten om aan te gaan dat het martelen van bomen geen vermaak wezen mooi. Andere voorbeelden van dierenleed waar Peter in strijd is het fokken van knieën voor de slacht en dolfijnen die het shows opvieren matten. Ik liet nou wat beelden van dierenleed zien, dus als net zijn bloed kist, dan mag je maar even de orenkant uit zien. Vet sneu. Activisten zoals Peter zetten zich actief in om de wereld te verbeteren. Zonder geweld te broeken vieren ze acties en demonstraties uit. Een voorbeeld van meisken die het over de hele wereld protesten uitvieren tegen de invloed van grote banken en ondernemingen via de Occupy-beweging. Misschien kist het nog wel, maar die tintjes. Activisme wordt net altijd goed ontvangen door de meisken werd in de acties rochten binnen. Vlees is moord! Vlees is moord! Ze kunnen het echt wel eens wijzen dat een activist oppakt wordt, zoals in Rusland met Greenpeace-activiste Faiza Oelassen. Actie vieren is dus net zonder risico's.